Dames en heren, dorpsgenoten en deelnemers van Tietjerken Tour. Hartelijk welkom hier op deze, hoe zal ik het zeggen, vierde editie alweer van de Tour van Tietjerken Tour. Goedemorgen jongeman. Goedemorgen. Hoe gaat het? Goed. En? Ja, we hebben er weer zin in. En? Ja, goed. Ik ben benieuwd. Iedereen heeft wel weer zin in, geloof ik, hè? Echt prachtig. Prachtig. We gaan een tochtje rijden met 40 auto's, dik 40 auto's. En? 140 man, vrouw. En dan maken we een leuke toertocht van. Ik zeg nog niet waar we heen gaan, want dat blijft een verrassing. Dat weet je ook wel. Hey, succes!